2 keer eerder helden ze de finale, maar slag het correct net. Nou vol. In de finale tegen Hendrik Tolsma, Tjeba Hansma en Martijn Onlijnsma. Het wordt 4 van de rijen en Sajt gelijk als Teke Triemstra de bal vleend boppen slaat. Isger pakt net alleen nog uit het record, maar wordt op zijn jitje ook nog eens een keer de koning. En jonken de liefdevolle tuten van de vriendin krijgen ik nog een etentje. Jim bent de beste in deze tijd, wij winnen het in onze tijd. Ik vind het een geweldige prestatie dat Jim onze record van Drutsen heeft. Er zal allemaal op bijkomen, hoop ik voor Jim. We hebben wel even een lezen van, ja, wat zijn we nou dwan? Bosje Blom is wat zutterig. Wij wonen Jim na het keertseizoen uitnodigen. Jim draaien, mooi huis draaien, een hapje te eten en een glaasje bier. Dan kunnen we het er even nog hebben. Je meer dan wel even daarom, dat lezen we wel even. Nogmaals proficiat. Voor u betreft een geweldige prestatie. Ja, een heerlijke opluchting, bevrijding. En ik bedoel, ja, er wordt een heel soort van maken natuurlijk. Het is ook een belangrijke mijlpaal in de keertserij en die hebben we overschreden. En dat er wat nicer is, dat is wel begrijpelijk natuurlijk, maar ja, er is wel een beetje druk op ons. En je bent nou het allerbeste vrije formatieparcours aller tijden. Klinkt lekker, hè? Ja, dat klinkt super. Ik bedoel, ik denk dat je daar letter nog eens om even ronddenken dat het, dat je dan echt beseffen van, jeetje, wat hebben we hier? Ik heb nou ook al zoiets van, zo, dit is net niks vanzelf. Ik bedoel, alle mensen om je heen en wat er gebeurt, dit is machtig, joh.